Goeiedag, daar zijn we weer. We waren er even 2 weken tussenuit, maar we zijn natuurlijk weer terug met een nieuw Twentswoord, namelijk smeerdeuzen. Is dat A, schoenenpoets, B, slons of C, botervloot? We vragen het de mensen op straat. Slons. Oh ja, schoenenpoets. Ja, schoenenpoets. Ja, botervloot of zo, wat is dat? Slons. Slons is, slons. Ik denk schoenenpoets. Schoenenpoets. Je denkt schoenenpoets? Ja. Waarom? Weet ik niet. Ja, je zou denken smeren, dus dan denk ik slons. Je denkt schoenenpoets? Ja. Waarom? Ja, ik kijk meer naar de letters die erin zitten, okay. Die overeenkomen. Ja. Als het lijkt een beetje op elkaar? Ja. Oké. Ja. En waarom denk je botervloot? Weet niet, ik heb gewoon gekozen. Slons. Oh, dat zegt hij met heel veel overtuiging. Dat denk ik wel, ja. Ja? Ja. Smeerpoets. Schoenenpoets, slons of botervloot? Slons. Wacht, smeren, dat is iets Duits, dus ik denk schoenenpoets toch wel. Smeerpoets, denk ik. Schoenenpoets, denkt u? Nee, gewoon iemand die netjes op zichzelf is. Een smeerdeuze, denk ik. Ja, smeerdeuze, dat is een smerig, iemand die een beetje smerig is, fysiek. Smeerdeuze. Ik zeg me vol overtuigd, maar nu begin ik wel te twijfelen of het botervloot is. Ik denk botervloot. Ja? Ja, ik denk het wel. Smeerdoos. Dus botervloot. Zeg maar zo'n bakje waar je roomboter of zo in doet. Waar je boter in doet. Okay. Ik denk A. Jij denkt schoenenpoets? Ja. En waarom? Gewoon klinkt een beetje zo. Slons, denk ik. Botervloot, denk ik. Botervloot. Ja, ja, waarom? Ja, denk ik. Weet ik niet. Dat is schoenenpoets. En waarom denkt u dat? Nee, niet. Denk ik. Gokje gewoon. Gokje. Nee, ik gooi hem op schoenenpoets. Gewoon om de opties open te houden. Oké, schoenenpoets, botervloot. Wat denk jij? Ik voor botervloot. En smeer deze slons toch ook van zo'n vies persoon? Toch? Oké. Denk ik. Dat is mijn. En wat denk jij? Ik heb echt geen idee. Ik ben het mee eens. Ik denk het zo. Jij gaat mee met slons? Ik ga mee, ja. Oké. Ik vertrouw op zijn Twentse kennis. Oké. Het Twentse woord smeerdeuzen. De antwoorden van de mensen op straat waren heel erg verdeeld. Maar er is natuurlijk maar één antwoord goed. En dat is antwoord B, slons. Tot volgende week.